Zometeen Wilco Willems, Radio Parkstad. Je ziet het, je hoort het. RTV Parkstad. Je radio is rood-wit-blauw. Het zij zo wordt mede mogelijk gemaakt door Café Hazes in Heerlen. Willem, kom er maar even bij. We hebben er weer eentje even gezellig zo onder ons. Wat zeg je? Je keel even schrapen. Nou, maar mag van mij. Nou, lekker, Willem. Oké. Marionneke is nog steeds gewoon Marionneke. Ik ben veranderd. Ben Marionneke niet meer. Dat hoor ik deze week nu al voor de tweede keer. En dat is waarschijnlijk ook wel een beetje waar. Toch klinkt dat voor mezelf best wel raar. Heeft dit trouwens iets te maken met aar? Oh, en had en heb voor mijn vrienden altijd tijd. Je hoeft me maar te roepen en ik sta voor je klaar. Volgens mij doe ik echt niet zo verschrikkelijk raar. Maar ik zet mezelf nu eens bovenaan. En anderen komen naar mij en mijn gezinnetje voortaan. Komt iedereen en dan pas Marion. En alles regelen voor anderen is waar ik mee begon. Zullen we dit of zullen we dat? Je laat Marionneke maar, die regelt wel wat. Samen met vrienden stappen en feesten vind ik fijn. Maar waarom moet ik altijd die touwtrekker zijn? Het zou ook eens fijn zijn als anderen iets organiseren. Iedereen die zich aangesproken voelt, mag het zelf eens proberen. Ik ga door in fase in mijn leven die niet altijd makkelijk is. Er zijn heus nog wel dingen die zelfs ik nog mis. Ja, Marionneke is wel meestal lang levende lol. Maar ook mijn hoofdje slaat wel eens op hol. En ik hoor steeds geklets en praatjes die zich verspreiden. Laat mij toch, godverdomme, gewoon mijn eigen leven leiden. Piep. Al dat gedoe, zo achter mijn rug. Wees een vent en zeg het me in mijn smoel en geef mij mijn leven terug. Laat mij mijn leven leiden zoals ik dat zelf wil. Ik doe er niemand kwaad mee. En als het verkeerd gaat, slik ik zelf die bittere pil. Of de aftermorning pil. Oh. Ik dwaal af. Willem, wat is er? Willem is weg. Willem! Ik... Doe me even een gezellige meid en ik wil al mijn lieve vrienden echt niet kwijt. Toch zul je me zo moeten accepteren. En misschien kunnen jullie er ook nog iets van leren. Heel veel liefs van Marionneke. Dankjewel Marionneke. Sorry voor het lachen, maar het was even nodig. Het ging weer nergens over bij ons. Maar al die gedichten maakt ons bijna overbodig. Zo, Willem van der Klei en Arie van Opzij. Ja, zo is het. Hey, Arno is ook altijd zo'n drankverstijn daar. We vallen weg. Ja, niet. dat bedoel ik. Ik val niet op daar. Dat scheelt wel, natuurlijk. Goed, ik moest ook even een plaat draaien voor Van de Ronnie Update. Ach ja. Ja, die, hebben ook nog even, die gaan we dadelijk ook nog even snel doen. Maar even voor Melanie, zijn vriendin. Ja, wat lief, hè. Heidi voor haar een plaat aanvraagt. Heidi waar? Een plaat aanvraagt. Oké. En weet je waar Ron helemaal gek van is? Van Melanie. Ook. En van Ed, hè. Ach, Ed, ja. Hij is helemaal wild van de laatste señorita van Ed en die man. Oh. Ik heb hem vandaag 36 keer gebeld, maar hij blijft gewoon stoïcijns zijn telefoon niet opnemen. Oké, Ronnie. Ik zal altijd van je houden. Wilco Willems, Radio Parkstad.